bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly, bubbly. Nou ja, daar hebben we wel. Ja, aan de andere kant gestaan. Oké. Je zit op 300 lichtjes. Nou, ja. We gaan nu vervangen van 100. Je gaat naar 100. Er zijn 200 spijkers. Dan moet die weg. Nou, we gaan de... Twinkly kerstlichtje in doen? Ja, we hebben de boom. Een boom en een overleg. Ja. Doen we de 250 stuks in deze boom. Ja, we gaan eens even kijken, want deze hebben we natuurlijk nog niet open gehad. Want deze heeft natuurlijk, de huidige heeft ook al lampjes. Ik zal hem even aandoen. Oh. Ja, op de doos van deze staat namelijk 300 lampjes. Kijk. En dat ziet er dus zo uit. Dus eigenlijk willen we dit, maar dan met onze Twinkly lampjes. Okay. En nu zijn het 250 en er zijn het maar 50 minder dan de boom zelf. Ja. Dus dat is wel heel fijn eigenlijk. Zo, deze even open. Dat is moeilijk. Dat is moeilijk, hè? Dat is moeilijk. Ja, oh, want die. Het boekje. Die weten we al. Die weten we al. De stroom. Ziet er wel anders uit dan de groene, natuurlijk. Te veel, volgens mij. Dat is enige, toch? Nee, 150 meer. Ja? Ik doe het even uit elkaar, wacht even. Oh, weer zo'n doosje. Ja, maar dat was... Moest je ook weer zo. Zo, dit doosje kan even weg. Zo. We hebben wel twee snoeren, dus dat is mooi. Hoeven we niet te verdelen. Dan hoeven we niet te verdelen, dan weten we al gelijk welke kant is. Zal ik deze losmaken? In het midden dus, kan die dan... In het midden is het blokje, waar zit het dan? Kijk, dit is de stroom. Ja, dus die is in het midden. Dus dan moet je vanaf... Het midden dan. Kan ik deze openmaken? Ja. Even kijken, want waar zit dan de stroom? Dit is niet zo lang dan. Nou wel, er zit nog een stuk opgedraaid. Anderhalve meter waar, denk ik. Anderhalve meter waar. Ja. Nou, we hebben daar ook nog een stroomsnoer. Zo. Dus dat komt tada. Goed. Oh. Hou hem in elkaar, hè? In elkaar houden. Zo. Want we kunnen niet oprollen. Want daar zit natuurlijk ook stroom aan. Dus je moet nu gewoon allebei het begin van de lampjes zoeken. Begin van de lampjes. Ja, en beginnen in het midden. En dan die lampjes beginnen in het midden. Ja, ik snap het. Hier in elkaar zetten. Even kijken, dat is ook moeilijk. Ik kom op één manier in elkaar. Ja. Juist, flop, zei die. Kijk, en dan doe ik die er overheen. Zo. Zo, die zit vast. Dan leg ik deze even, die even daarheen. Zo. Die uit. Even zakken. Zullen we hem heel even vast gaan houden zo? Dan zoeken we allemaal kindjes. Hier. Ja, dan moet je bij allebei die koorden het eerste lampje opzoeken. Dus moet je uit elkaar? Nee, gewoon het eerste lampje opzoeken. Deze? Ja, dat is het eerste lampje. Daar moet je mee beginnen midden. Zo. Deze laat ik hier even liggen. Zoek je het eerste lampje op. Ik heb het eerste lampje gevonden. Kijk, ik heb hier een heel bundeltje met... Eerste lampje. Bing. Eerste lampje. Als jij dan dezelfde manier rond als ik, dus er overheen leggen. Dan doen we de eerste even zo, over elkaar heen. Dan is dat het eerste lampje. Ga jij maar even eerst rollen. Dicht bij elkaar blijven, want je hebt heel veel lampjes. Dichter bij elkaar. Korterop. Zo. Nee, nog goed. Dit hadden we net. Door korterop. Hele kleine rondjes. Zo? Ja. Heel dicht op elkaar. Ik doe maar, je neemt nu een draad mee. Je hebt nu de draad van de... Zo.
Laat die maar. Er zit nog een draad bij. Zo. Ja. Nee, nu heb ik niks meer. Zo. Die moet toch zo nu, hè? Ja. Zo. Nou, ik zie dat jullie nu al iets verder zijn. Ja. Natuurlijk, ik heb even hulp aan de ene kant. Ja, met deze kant. Daar zijn we al klaar eigenlijk. Oké. Okay. En zojuist nog even bezig. Dus. Oké, dat is heel goed. Ziet er netjes uit. Ja, maar jullie waren met z'n tweeën. Ja, ja, tuurlijk. Ja, ja, dat maakt een heel groot verschil. Wat heb je allemaal gedaan met je draadje? Nou, kijk, dan pak ik hem zo bij elkaar. Dan vlot die in elkaar. Oké. Zo. Ja, verdeeltechnisch is allebei... Ja, is het wel leuk te zien zo? Ik weet niet. Ik ben heel benieuwd zo meteen. Ik ook. Nou, dan denk je dat het einde nadert, hè? Ja, deze kan met een grote slag eromheen. Dan kan je hier binnen de foto maken natuurlijk over de boom. Ja. En dan kan je buiten zitten. Ja. Ja. Want die plek is natuurlijk in principe gewoon vast. Dan, lange partijripjes nog. Voor als er een zuidwestenstorm komt. Ja, in principe hoef ik er maar één. Alleen op het eind. Ja. En hier de antropootjes nodig. En kijk, dit was de laatste. Ja. Als ik die vastzet. Ja. Device toevoegen. Switchen voor Twinkly. Nou. Ga eens even zoeken. Moest ik dan niet op een knop drukken of zo? Oké, dit is een nieuwe lamp. Wat is ander? Ja, de. Afstandsbediening, deze Generation 2. Press and hold the button until status turns green. Green. Dat is nog niet veranderd. Ja. Oh, bij jou veranderd. Try again. Congratulations, we zijn connected, okay? Oké. Nu moet ik even mijn wifi-code intoetsen. Nou, dan kom ik zo alweer terug. Hij denkt dat we een kerstboom gemaakt hebben. Mm-hmm. Hij denkt, sorry, maar het is zo geworden. Dus we gaan even Maplights. 3D. Oh, start mapping. Oh, hij heeft er niet zoveel gevonden. 168 van de 250. Oké. Okay. Okay, heel weinig. Misschien another point of view to the mapping. Yes, add another. Moet je misschien opschuiven, iets naast. Ja, misschien een beetje zo van staan. Start mapping. Oké. And another. Gaan we gaan van die kant. Kijk, die rode heb ik nog niet gevonden. Kijk, hier achter. Je kan niet al die rode langs lopen, zeg ik waar. Nee, volgens mij moet ik dat gewoon zo doen. Zo, dus het minder. Hou eens even vast, schatje. Ja, zo weer. Oké, en deze kant. Doodse stilte. Mm-hmm. 163. Wat is... Geel? Ik heb geen idee. Bijna misschien? Ik heb nu een heel klein stukje maar in de bovenkant.
Je gaat ze nu één voor één af? Nou ja, hoekje voor hoekje. Hij maakt natuurlijk nu een 3D-tekening van die lampjes. 48. Even kijken, waar hebben we nog meer rode? Hier. Hier tussen nog. Ja, en gele zie je. Ja, ook gele. Ja, nou, dat doen we ook gewoon. Oké. Er zijn heel veel gele. Hou maar stil. Het gaat erom zo stil mogelijk staat. Geen ze misschien bewogen. Kijk, dit is nu allemaal groen. Hier heb ik nog een paar. Nou, zoals je kan zien is alles groen. Alles groen. Hij is nu de reconstructie aan het maken in het systeem. Dus we moeten nu even wachten. Cloud 3D Reconstruction in Progress. Okay. Bij de eerste keer, bij die andere, had ik nu een foutmelding en moesten we weer opnieuw beginnen. Okay. Dus even wachten. Ik hoop niet dat dat nu weer gebeurt. Ja, moet natuurlijk van al die foto's die ik nu gemaakt heb, moet hij natuurlijk één beeld van maken. Ik zie al andere kleuren verschijnen. Straks is het, dan zit dat opeens daar zo. Dat kan, maar hij is er vandaar denk je. Heel lang. Ja, laat staan als je echt die kerstboom hebben gedaan, dan moet je helemaal al wachten. Ja. Ja. Oh. Nou, ik denk dat we al een uur bezig zijn om die lampjes überhaupt in de boom te krijgen. En dan zitten ze erin, dan moeten we daarna allemaal nog gaan scannen. Dus dit jaar is het wel een lange dag. Ja, een lange periode, want voor de lange kerst. De kerstboom, dan zien we zo meteen niet meer. Doet hij het? Ik denk het. Hij staat wel een update firmware klaar, dus die moeten we zo ook even doen. Maar ik denk, als ik nu zeg deze en ik zeg die. Ja, zie, je moet toch eerst die update doen. Weer die update. Die was net ook zo gebeurd. Dat was 2 minuten. Ja, 2 minuten voor de kijkertjes thuis. Ja, dat is best wel. Hij is bezig. Maar je ziet hier al een groen lampje van buiten, zodat we geconnect zijn met elkaar. Dat gaat goed. En in de app zie ik nu dat hij rondjes draait, dus dat hij bezig is. Okay. Dus je maakt echt connectie. Het andere duurde heel lang. Kijk, dat is goed. Dat was net ook. Het ging nu ook even uit, toen zei hij klaar. Dat zag ik nu nog niet. Dan gaan we zoeken. En update successfully. Oké. Okay. Dus als ik nu zeg dit. Kijk. Dan zou die zeg maar zo moeten zijn. Ja. Moet ik even mijn voet op de hand halen? Ja, ja. Herken je dan een beetje hetzelfde? Ja, ik zie de witte gele vlakken. Oké. Okay. Rood-geel, ja. Ja, natuurlijk als je een boom hebt van 2 meter hoog. Ja, dat is natuurlijk anders. Maar misschien even kijken als ik hem nu zo doe. Ja, okay. Rainbow zie je echt een stuk beter. Ja. Ze gaan door elkaar. Nou, de ene kant blijft hè, blauw en de andere. Hè? Het zou van boven naar beneden moeten zijn, maar dat is niet zo. Het zou van boven naar beneden moeten zijn, dan toch? Maar dat is niet zo, want hieronder zit groen en geel door elkaar. Dat kan helemaal niet. Oké. Okay. Dat hebben we nog niet helemaal goed. Nee, nou goed, een ander model. Even kijken. Ja, maar. Ander model. Dit is wel allemaal blauw-wit. Ja, blauw-wit. Ja. Ja, maar dit gaat zo. Het moet zo. Ja. Het gaat zo. Maar we hebben net... Waarschijnlijk omdat hij natuurlijk geen takken heeft. Hij heeft geen takken, dus hij kent. Maar we hebben net allemaal foto's gemaakt. Dit zou van boven naar beneden moeten zijn. Juist. Dat is ook gewoon niet zo. Zie je dat? Oké.
Ik denk dat ik hem nog een keer moet configureren helemaal. Maar goed, we kunnen hem eerst even buiten de grond zetten. Nee, want ik kan hem alleen configureren als ik hem hier op gemakje... Ja, kun je buiten de... Ja, ik moet buiten de regen staan. Ja, nu is hij droog. Waarom juist? Nou, weet je, zet jij hem erin en doe ik hem morgen wel opnieuw even configureren. Oké. Okay. Kom, we gaan weer buiten, Appie. Ja. Je hebt hem vrijgemaakt? Ja, ik heb hem al vrijgemaakt. Is glad. Dat weet ik. Huppeter. Daar kan die mooi in. Kom zo in. Zet hem anders kan ik ook niet. Zo. Hij zat een beetje staan. Ja, zo. Zo zit hij goed. Ja. Dan moet je die ene. Die? Ja. Als ik het aankoop te halen. Dit zit zo. Ja? Ja, die ene. Die moet je even daar toe lopen. Loop maar naartoe. Kijk, die ene die springen gelijk weg, zeg je dat? Nee, ik ook. Ah! Ligt even iets. Nou, moet alleen in dat ene tasje dat snoer even langer maken. Ja. Kijk, dit is het geworden. Dat zit goed vast. Moet alleen eventjes nog hier even een tasje omheen. Het is wel een buitenstopcontact. Ik heb hier een klein tasje. Ja, een klein tasje is goed. Kijk maar als je zwarte erin doet. Top, dit zit. Yes. Het wordt al donker. Dus we kunnen vanavond even kijken hoe het ziet. Yes. Leuk. Bedankt voor het kijken van deze vlog. Hopelijk vond je hem leuk. Abonneer op mijn kanaal en blijf op de hoogte. Geef deze vlog een duimpje omhoog. En tot de volgende vlog van mij. Doei!